basi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampung fui ala. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Zo, Brada Nangasa, wie zien we hier voorbij gaan? Goedenavond. Hier staat de heer Ladog Wendel. Hij is net een paar dagen in Nederland. En ik zeg aan, ik ben nu hier in het land. Paramaribo verlaten. Barebo. Ik heb mijn rust nodig. En daarom ben ik nu hier gearriveerd. Okay. En hoe was het in het land? In het land daar is, het gaat nog 100%. Barebo. Men zegt van in kleine hoekjes hebben dingen die gebeuren. Anderen kunnen het zien, anderen kunnen het niet zien. Barebo. Ik ben toevallig een van de RR-leden van VAPI. Begrepen? Dus ik sta niet van VAPI opkomen. Maar wat ik weet, de president heeft zijn best gedaan. Begrepen? Maar men praat altijd over structuren. Men praat over ministers die hun post hebben aangenomen. En als je positief wil zien voor het land, dan ligt het allemaal via de ministers die de verantwoordelijkheden hebben, dat men voor de gemeenschap moet werken. Dus men gaat altijd de schuld willen schuiven naar de president. Maar ik zeg, wie verstand heeft, heeft verstand. Begrepen? De president is daar, de vicepresident is daar. Begrepen? Laat men duidelijk zichzelf vragen van, wat heeft de vicepresident voor mij gedaan, bijvoorbeeld Saskriol, voor de Judistan gedaan en dergelijke. En wat heeft de Santoki als president gedaan voor de gemeenschap. Ik kan nog praten over wat ik heb gedaan via VAP. Ik ben Ladog Wendel, de eerste werkgroep die is geïnstalleerd als ondervoorzitter, bijzonder voorzitter. Maar ik heb gewerkt in Wintiwai. Daar waren de mensen al jaren in water. Ze slapen in water als het regent. 20 jaar lang in water geslapen, gelopen. Nu is het minder. We hebben al een weg helemaal heel mooi gekregen. Nu zijn ze bezig met de tweede. En er loopt ook een kanaal. Zelfs achter mijn huis waar ik woon, Kinkayustraat, naar Livorno. Wordt een van deze dagen gaan men starten. En wat ik ook heb gedaan binnen Wintiwai, heb ik dan nieuwe duikers geplaatst. Binnen Wintiwai, Livorno, in de weg. Dus de eerste job na 22 was de job dat in mijn handen tussenkomen, toereikend. Ik heb gewerkt en men weet het. Maar ik ben blij dat ik nu hier nog kan praten. Waar ik wilde praten in Suriname, heb ik de ruimte niet gekregen. En waarom heeft u de ruimte nog niet gehad? En dat komt, maar ik zeg van nu ben ik in Nederland en men weet niet dat ik hier ben. Enkele leden weten het, maar nu gaan men weten dat ik hier ben. En waarom men niet weet, dat komt door hoe de rest met mij zijn omgegaan. En ik ben de eerste en de laatste neger die gaat lopen en willen kakelen als een kleehond. Ik ben een man, 44 jaar oud. Ik ken mezelf, ik ken mijn waarde. Dus ik ga nooit opkomen en springen van één partij naar een andere partij. Ik niet. Zo, ik heb wat vragen voor u. Als we terug moeten kijken, de verkiezingen is in aantocht en is maar over een paar maandjes, zeg maar 2 maanden kan je zeggen, 2-3 maanden of minder zelf. En welk cijfer zou je deze president geven voor het werk die hij heeft verricht? Kijk, wat ik kan zeggen, ik ga duidelijk maken. Wij donkere mensen in het land hebben voor die man niet gestemd, 4 jaar geleden. Begrepen hè? De Judistan hebben gestemd voor VAP, Javanen. Lichte negerinnen, toch? Die hebben gestemd. En de werkvloer. Enkele van de instanties van de werkvloer. Dus de mensen die nu gillen, vooral de NDP'ers, laat ze met hun NDP blijven. Begrepen hè? Ik weet één ding, die man doet zijn best. IMF-programma heeft bewezen, daarachter heeft hij ook gaan staan, hij heeft ook daar gewerkt. Begrepen hè? Met die man hun programma. Begrepen hè? Die man heeft geld uitgekeerd. Maar mijn eigen mensen
willen ook niet in de rij gaan staan om een inschrijving. Om ook aan die 1800 gulden te komen en dergelijke. Dus als je wil praten over iemand, dan moet je eerst jezelf corrigeren. Want er worden openingen waar je kan verdienen. Begrijpen, hè? Maar jij wil niet in de rij gaan staan, je wil niet gaan inschrijven, dan ben je toch een wakkerman. Dus een wakkerman gaat niet in de rij, dan moet je niet klagen. Zo, dit horen we allemaal van deze meneer. En ja, het is zijn mening en zijn mening geldt nog steeds. En deze... Ik kan het aantonen. Kijk hier, ik heb hier mijn pasje hier. Dus ik praat geen Spantori. En ik ga mijn pet weghalen. Dat ben misschien duidelijk. Begrijpen, hè? Kijk hier, houd me hier, houd weg. Dan ga je het lezen. Kijk hier, hier staat het. Ik heb gewerkt voor een land voor 400 SRD per dag. Duikers geplaatst. Niemand zou het doen. Maar ik heb het gedaan voor de gemeenschap Wintiwai, waar ik woon, Kinkhuisstraat, Latour. Dus ik kijk niet naar het geld. Want ik heb ook mijn eigen zaak in Latour en men weet het. Ik doe aan automontage, sloperij en ik heb 4 appartementen die ik verhuur. 1 voor mijzelf gehouden, 3 verhuur ik. Dus ik zit niet te wachten op niemand. Maar ik heb gewerkt voor 400 gulden en minder idee. Is als anderen er ook waren die achter mij zouden willen lopen, toch? Om het samen te doen, om onze omgeving zo mooi te krijgen, dan kan je ook Rangula ook zo mooi krijgen en dergelijke. Dus daar moeten we kijken. Niet gaan zitten gillen en kakelen, no. Daarom ben ik ook apart. Ik bemoei niet met bepaalde mensen. En ze mogen boos worden, ik heb scheid. Ze weten dat mijn emotie. Ik sta niet op een hoek. Ik ken dat niet. Begrijp je? Ik ben een harde werker, toch? Ik heb hard gewerkt om aan mijn eigen ding te komen. Begrijp je? Nu ben ik hier. Via mijn eigen zaak ben ik hier. Geen adres van Nederland, mijn eigen zaak. Men vraagt jou documenten. En zolang je de documenten op tafel neer kan zetten, dan ben je in Nederland. Ik ben op vakantie. Bent u hier op vakantie, meneer? Nu 4 maanden. Maar na die 4 maanden ben ik weer hier in Nederland. Want ik ben eigenlijk al een Nederlander. Wat ik ben niet wist. Begrijp je? Maar ja, ik zal geen mijn privé niet naar buiten brengen. Weet je toch? Ik zeg één ding van, ik ben nu hier. Ik loop naar mijn huis. Ik ben aangevallen geworden. Ik zeg van, ja, ik doe het. Begrijp je? Ik ben ook blij dat ik hier sta. Dat ik kan uiten. De mensen die verstand hebben, mogen zitten en denken wat ik heb gesproken. En wat ik kan zeggen nu, die man komt weer toch aan 15 zetel. Naar 18 zetel. Ik zeg jou dat. Zo, dat is een... Dat zeg ik jou nu. Begrijp je? Meer naar beneden gaat hij niet. Begrijp je? Want er zijn geen domme mensen in Suriname. Wat vindt u ervan dat het volk klaagt? Dat die... Nee, kijk, je moet kijken wie klaagt. Je wil niks doen. Nee, we hebben het over het ziekenhuis. Nee, die man heeft van mij 3 schermmachines gekocht. En al die schermmachines zijn gearriveerd in de ziekenhuizen. 1 miljoen US voor 1 machine. Begrijp je? Denk men daaraan. Hij heeft steun gekregen, maar hij heeft gewezen waar het gaat. Als je nu wil zitten voor een tv, maar je wil vanaf 5 uur voor een winkelstand drinken, dan moet je met mij niet komen praten. Want ik kan niet met mijn telefoon gaan en dan kan ik wijzen nieuwssoorten. Kan ik aantonen. Maar andere keer als jullie zien, begrijp je? Na de 25, dan ga je daar in mijn telefoon dan ga ik jullie wijzen. Is geen bluffen. Ik praat de waarheid. Die man is heel goed bezig met het land. Wat hij moet doen, de mensen die de fouten maken daar financieel, waar hij volgens mij niet ziet of niet hoort, daar moet hij voorzichtig zijn. Als ik naar de mensen luister in het land, hè, dat het ziekenhuis geen medicijnen heeft, dat ziet hij toch, dat hoort hij toch. Want mensen gaan dood. Kijk, wij wonen in Nederland. Wij horen dingen van mensen hebben het heel moeilijk, 3 banen. Ook al heb je 3 banen, bijna kom je niet uit. Dat is wat er gezegd wordt. Hè. En dan vragen wij ons af, wat klopt er? Want wij willen graag horen dat het goed gaat aan die kant. Hè. Maar er wordt gezegd, baby's gaan dood. Er wordt gezegd, mensen vluchten het land uit om naar andere landen te gaan, om beter werk of
een beter salaris te genieten. Waarom? Want ze werken hard. Een onderwijzeres, een verpleegster. Die vluchten het land uit. Waar zal dat aan liggen? En nu komt het. Goed luisteren. En ik ben blij met zo'n vraag. En ik heb antwoorden voor alle vragen. Toen president Felician heeft overgenomen, de koers heeft gebracht naar 82, 100 US, 400, 100 euro. Hadden ze geen verstand om die man nog 5 jaar te geven. Maar ze hadden wel verstand om te gaan lopen achter een Bouterse. En daar is de fout gemaakt. Want je houdt meer van Bouterse dan jezelf. Ik hou van niemand. Als je verstand hebt van die 82 en je krijgt 6000 toch, als een solvrouw 6000, uit 1000 heb je al 300 US. 6 maal 300 US is 1800 US. Is wat je hier krijgt. Iemand die zelf toch, iemand van Gak, die afgekeurd is toch, krijgt 1700 hier. En jij krijgt dan die 1800. Dus je was gelijk aan Nederlandse salaris. Maar als je verstand al voor, nee, long, bakabouters, dan komt hij weer, dan neemt hij al dat geld mee. En men hoort toch, maar men praat niet over. Men mag nemen, men mag doen wat ze willen. Begrijp je? Dan operatie niet. Dan ga je nu praten over mijn salaris, kan er niet uitkomen. Wel, de inflatie heeft jou bewezen. Begrijp je? Olie is duurder geworden, alles. Maar deze man heeft geen subsidie betaald. Hij zegt van, nee, afschaffen. En ik was ook erachter. Ik kan je beeldwijs hier laten lezen. De koers kan je loslaten. Hij heeft het ook gedaan. Ik ga het bewijzen. Ik bewijs het. Is geen spelen. Ik ga het bewijzen. Ik ga het bewijzen hoor. Dan ga je zelf zien waar ik zat. En wat er allemaal... Ik heb het niet geplaatst. Kijk hier. Shit. Wie heeft het weggehaald, joh? Zie je? Mensen die ik wijs, hebben het weggehaald in mijn telefoon. Dat zijn we zien zitten, waar we spraken met de president van om de koers los te laten. De eerste werkgroep. Begrijp je? Die man heeft geen ene fout. Hij moet opletten met de rest. Ik heb ook nog een andere vraag voor u, meneer. Wat vindt u van de situatie, de dreigende situatie in Suriname? Kijk, wij zijn allemaal hier in Nederland en wij horen wat er daar gebeurt. Zoals eerder is aangegeven, de racistische uitspraken die er gedaan worden. En dat we niet meer in harmonie met elkaar kunnen leven als toen het was. Want men zegt van ja, de Hindustan wordt voorgetrokken en de Bosland-Creool wordt voorgetrokken omdat de VP een Bosland-Creool is en de president een Hindustan. Maar hoe staat het met de Stads-Creool? En als je geen mening hebt, als je nou niets te zeggen hebt, dan als je niet weet wat je moet zeggen, dan moet je je mond liever dicht houden. Je mag niets zeggen, dus ja, geen vrije meningsuiting meer. Hoe staat het daarmee? Als je een mening geeft in de media, is de kans groot dat je ook nog wordt opgehaald door de politie. Luister nou, kijk. Men praat over issues, toch? Als je met een punt ervoor bent gekomen, dan moet je weten en zeker zijn waarover je praat. Maar als je niet weet waarover je praat, dan moet je mond houden, ja. Begrijp je? Want ik kan het zeggen, ja. Ik heb niks van de ministerie van Abab gekregen. Geen ene persie, geen niks. Begrijp je? Maar ik heb het gewoon aangenomen. Ik zie wat er gebeurt. Je kan niks eraan doen. Begrijp je? Dan moet je je mond houden. VAP is bezig. Die heeft nog uitgedeeld. Percelen. Begrijp je? Hun hebben uitgedeeld bouwrijpercelen. Begrijp je? Ik heb ook niet gekregen, maar ik ben ook een ondervoorzitter. Ik heb ook niet gehad, maar ik heb niet geklaagd. ABAP heeft verdeeld hectare. Allemaal zijn, luister dan, allemaal daar grote bossen die aan de mensen hebben gegeven. Begrijp je? We zijn blij daarmee, we blijven met je bos. Begrijp je? Ik kijk naar ontwikkeling. En bij de VAP zie ik ontwikkeling. Eén ding wat men zegt, dat mij voer niet. Begrijp je? Dus dan onderzoek ik het om te weten van mij voer. Want dan ben je niet snel toe. Begrijp je? Want ik ben niet om mijn mond gevallen. Dus ik zeg van,
Ik ga voor niemand gaan praten. Ik zeg van, die man heeft zijn best gedaan. 23, 24 naar 25. 2 jaren waren COVID-jaren. Moet je ook eerlijk zijn. En ik hou van eerlijke mensen. En als je eerlijk wil zijn voor jezelf, toch? Dan ga je eerlijk uitkomen. Dus ik praat niet met idioten. Daarom zie je al die jongens daar, ze vechten met elkaar. Met mij gaan we niet kunnen vechten. Want ik geef je geen ruimte. En je bent niet mijn tweemans. Je bent niet mijn kaliber. Ik woon niet in een huurhuis. Ik heb mijn eigen ding. Zo, brother Nangasa, dat was het van meneer Wendel Latte. Krachtige mening, krachtige visie. Ja, en ik wil u bijna nog wat meer vragen stellen. Mag ik u ook een vraag stellen? Raadt u nu mensen aan om op vakantie te gaan naar Suriname? Of zegt u van liever niet? Hoe staat het daarmee? Broer, iedereen mag gewoon gaan. Iedereen mag gewoon gaan. Hoe staat het met de criminaliteit? Dat was een paar maanden geleden. Maar nu is alles oké. Begrijp je? Men moet nu niet komen praten over om de minister toch, een kruis te geven en dergelijke. No. Begrijp je? Want ik zeg van, als je iemand hebt aangeraakt, ga je de bak in gaan. En de president heeft zijn eigen groep geïnstalleerd. Tegen contact you. Maar meneer Wendel, als ik u de vraag mag stellen. De president heeft zijn eigen groep geïnstalleerd. Maar we hebben toch een minister van Justitie die dient te handelen. Hoe staat het daarmee? Als men vindt dat die man slap is en hij is de president, deed hij het recht om zijn samenleving te beschermen. Niemand kan daar komen. Wat hij zegt is wet. Hij is één president maar. Vindt u dan niet dat de minister dan moet opstappen? Kijk, voor mijn mening, toch? Hoe men klaagt, dan moet hij zo verlaten, ja. Dat is duidelijk. Maar als die man zegt van, hij moet zitten, vice-president, dan kan je daar niet komen. En als je verstand hebt, je hoort alle uitspraken, je ziet uit hoe men praat, hoe men denkt, dan liever hou je je mond. Dan laat het voor hun. We kijken hoe lang. Want u zegt het is nu veilig in Suriname, maar tot gisteren toe is er nog een busje beroofd geworden en er werd openlijk geschoten. Er ging een filmpje viraal op Facebook. Ik weet niet als u op de hoogte bent. En dat zijn dingen die zijn gebeurd. Ze hebben een kans genomen. Maar dan moet je ook voor de consequenties kunnen voorstaan. Maar je hebt een kans, maar je komt tegen toe, je moet een beetje akule kiri. Maar dat hoor je toch? Want je hebt kiring, toch kiring hier, na akule kiring. Maar je gaat furu, na je. Begrijp je? Dus ik praat niet over die zulke zaken. Ik zeg één van, wees voorzichtig en weet wat je doet, want de consequentie is voor jou. Voor u is het duidelijk op wie gaat stemmen. Voor mij? Nee, ik ga hier zijn toch? In nog een stem. Minimaal stem, om een beetje zo. Maar waarom kunnen Surinamers die hier wonen niet stemmen bij dat? Nee, dan moet u zo'n vraag aan de president vragen. Maar dat is toch overal ter wereld? Hij is de president. Ja. Hij moet weten van dat hij in Nederland of Den Haag hem moet data drukken. Ja, Hij moet weten dat hij Den Haag, Suriname, zowel de president, niet moet drukken. hij moet weten, het volk moet dat weten. Nee, hij moet dat weten. Luister nou, is de president die iedereen ons zijn vleugel heeft. Juist. Hij moet werken, hè? Dat de mensen het een beetje beter hebben qua Nederland, qua Suriname. Maar het volk heeft hem daar gezet en het volk haalt hem weer weg. Toch? Nee, wij zeggen het volk, nee. Een deel van het volk. Dus als ik u goed begrijp, heeft niet ieder gestemd op meneer Santokki? Nee, is waar. Ik zei al van de Hundussen hebben gestemd, Javaan hebben gestemd, de lichtenegers die hun geld hebben, gaan adres stemmen voor die man. Want iedereen heeft gestemd, die want er voor de golas die waren. En dan stik je hun kop. Meneer Wendel, ik wilde u nog een vraag stellen. Wat vindt u van de koopkracht in Suriname? Is er koopkracht? U zelf zegt, u bent ondernemer. Niemand pina daar hoor. Niemand pina daar. Nee? Broer, niemand pina daar. Niemand pina daar. Als je nu iemand opbelt straks toch, vandaag is vrijdag hè. Laat toe waar ik woon. Voor al die winkels, laat men film maken. En voor je dat ga je zien. 6 uur tot 6 uur in de ochtend zijn mij mensen die om mij lijken. Wat ze zeggen, alles is zo duur naar die winkels. Dan ga je niet kunnen drinken. Maar als je gaat drinken van 6 uur tot 6 uur, begrijp je toch? Dat is mij wel spotemie. Maar zijn die winkels echt zo duur? Zijn die dingen, die boodschappen, zijn ze duur? Niks is duur, bro. Het is niet duurder dan Albert Heijn hier. Luister nou. Ik koop een broodje, baggerjauw, €5. Is €5 maal 35.
Broer, zeg dat. Dan koop ik daar een halve kip, 150 gulden. Maar hier verdienen ze 2000 euro. Nee, maar luister dan. Maar de euro blijft euro. Maar dan is het hier duurder dan daar. Ja. Ik heb al 2 dozen gewost. Ik heb gisteren nog die bon weggehaald. Gewicht 20 kilo heb ik betaald 159 euro. Dan denk ik, hey boy, 159 euro, 20 kilo. Toedozo, kaas, worstjes, tonijn, bla bla, chocola. Met een beetje allemaal gasten naar jongen. Wat is die 150 euro? Begrijp je? Daar is het nu 10.000 zoveel. Begrijp je? Nou heer. Papa, hij is zo wakker klaar. Weet je wat het verschil is? Het klopt inderdaad. Nederland aan een paradijs. Nederland, je moet geld hebben om ook uit te kunnen komen. Maar hier is het iets makkelijker. Hier hebben de mensen voorzieningen, noem maar op. Dus ze kunnen uitkomen. Maar Suriname is ook makkelijker. Luister nou. Korabo staat grootste mensen. De mensen kunnen vrij vissen. Nou, vissen kaas, ik ga foto con serie. Ze hebben Facebook kan je zien. Vrouwen in de altijd op het net. Dus die mensen gaan dit spelen. Want ik ga naar vissen eten. Maar waarom willen ze allemaal? Nee, luister. Waarom willen ze naar Nederland komen dan? Nee, maar mijn God, is een naam toch? Is een naam? Nee, dat is maar of Sint Maarten. Nee, kijk. Is een naam die me wil dragen van Miga Holland, Mita Holland. Ik weet één ding. Miga Holland. Miga Sanambaga. Miga Holland, Miga Sanambaga, Miga Holland. Maar mijn huis staat daar. Maar waarom wil die verpleegster weg? Waarom wil die nee, dat moet. Nee, luister. De mensen willen ook in andere landen wonen. Zo er moeten ook mooie mannen in de landen. Want als je daar alleen maar mannen naar ook, dan moet je boot ook. Want van mij is het 57 jaar. Ik zeg altijd, mijn naam is een mooie man. Is er lang. Mijn naam is een mooie man, is er lang. Ik zeg altijd, ik zeg visie. Ik ben een mooie man. En een leuk, mooie man. Heeft u aan sport gedaan? Nooit. Gewoon gewerkt. Net sport vroeger, voetbal. Begrijp je? Men weet van, hij was een goede voetballer. Begrijp je? Maar ik heb hard gewerkt, nog steeds werk ik hard. Onder de auto's, machines verkopen, onderdelen verkopen. Begrijp je? Dat doe ik. Tweedehands auto verkopen in Suriname, dat doe ik. Kinkhuisstraat 23, men weet het. Mooi, heel mooi. Dus ik heb de Surinamers gewezen en de Nederlanders die hier zijn. Deze Kafri had nog verstand om eerst aan zijn waarde te komen in zijn eigen land. Dan komt hij weer zoeken hier wat hij kan vinden. Ja. Nog een vraag. Even een vraag. Dus als de coalitie Brunswijk-Santoki. En als het aan jullie zegt, ja, moet gewoon doorgaan. Brunswijk-Santoki. Kijk, Brunswijk, kijk, dat zijn mensen. Begrijp je? De man dat toch? En met de goede smaf in. De man dat is Santoki de smaf in. Nee, de man dat is smaf ding. Dan nog een 5 jaar, ja. Afgelopen. Want ze hebben de economie naar boven getrokken. Gelden waren niet in de banken. Dat waren meer toch? Ze hebben gelden genomen in de banken. Ze hebben een hele project onder pand gezet. Ze hebben EBS onder pand gezet. Statoil onder pand. En nu is alles vrij. Je moet werken om het te betalen, om het vrij te laten komen. Dus ik denk dat die mannen hebben niet gewerkt. Begrijp je? Maar verstand ook. Begrijp je? En mezelf wil ik ook toe, je hebt minder dan het geld die je moet krijgen. 400 SRD. En toch minder dit, dan heb ik mijn zaak gelaten. Waar ik elke dag nog een 5000 zit met onderdelen. Dus de mensen moeten gaan werken. Begrijp je? Niet te groot leven. Toch? Mijn mensen leven te groot. En ze zijn te jong om te uiten de levensstijl die ze nu vertoont. Dat namang. Werk aan jezelf, begrijp je? Want je werkt bij een instantie, je werkt in het binnenland. Iemand doet wat naar je money, maar je moet één ding weten. De schoolbanken moet je weten van wat mijn oma heeft geleerd. Na je schoolbanken, je papieren, een baan opzoeken, een fiets, sparen, een perceel, na perceel, een huis. En is het één kamer. Als je een vriendin hebt, dan ben je verplicht met je vrienden het samen te doen. Daarom heb je vrienden genomen. Als je vrienden willen met jou niet samen doen, mag ze weg. Je bent geen slaaf. En jullie zijn slaven. Wat die vrouwen jullie zeggen, dat doen jullie. Dan gaan ze morgen weg. Begrijp je? Laat ze ook investeren. Binnen de investeren, dan ga je zelf zien dat het zal lopen. Hoor? Meneer Wendel, welke boodschap heeft u nog voor de Surinamers? Wat ik zou zeggen, laten we het bundelen
het goed doen. Gebruiken jullie verstand. Want wat ik geuit heb, zij zeggen van Oesdo Algesan Taki. Lefa vraag kan soms ja antwoord. Begrijp je? Bidak rijtjes, minogis jari, trouwens jari. Mino kree, mino klagen. Je kies maar wagi, want biggie te wagi. Minogis niks. Je kies nou een vergunning, Noti, mi ambi egi waji. nou een concessie. No een concessie. En toch meer libi, toch meer bij mij tegen Holland. Zie je go? Mi go bij een nieuw jacket go, nieuw jacket nodig, nieuw jacket. Begrijp je? Nieuw jacket, mi go bij, nieuw jacket. Begrijp je? Dus mis dat niet. Je leeft om je gezondheid te omsingelen. Corona omdat ik ben memonia. Memonia. Maar Fosidoro Jaso, president, nog een envelop dat je gwa Holland. Als het dan mee gue. Niemand weet het. Alleen maar één vrouw die dat weet. Ze maken ook samen, mevrouw Bilgu. Zij gaat binnen de werkgroep coördinator van de eeuw met samen mee komen. Uiteindelijk ben je van later gewend, ga niet weg. Ga niet weg, ik dacht nog maar ga niet weg. Ik dacht meer gue. Mijn idee is boom. Ik ga beroerte krijgen hier. Mijn gue. En die gue nou, zie nou daar. Ik kom er mooi zien. Mijn heb ik beren mooi zie. Bang heb ik beren, mijn heb ik beren. Mooi gekleed. Spanja. De boer stuk. Maar even nog. Dus ik zeg wie achter mij wil lopen, wie wil werken, sparen, samen doen met zo'n vrouw, dan ga je ook als Wendel zijn. Dank u wel, meneer Wendel. Dat was een krachtige boodschap. En ik zou hier niet komen, hè? Ik zou hier niet komen. Is het mij gedwongen om hier te komen? Ik zou hier niet komen. Dat toch niet komen. Maar even, hè? Dat wordt echt nodig. En dan meneer Long, je microfoon. En wanneer ik praat, kijk, ik stotter, hè? Maar wanneer ik praat, meneer stotter, ik praat Nederlands. Meneer, ik denk zijn taki. No? Maar even, apa is wat staat hij? Ik moet echt Nederlands, maar stotter, maar Nederlands. Akka, fluent. Zo de vraag, zo de antwoord. 100%. Ja. Eén zei een dame tegen mij. Heeft u binnen VAP scholing gevolgd? Ik zeg, mevrouw, ik ben een LTS'er, een bouwkundige, maar Nederlands heb ik thuis geleerd. En mijn vrouw praat goed Nederlands. En de kinderen praten ook goed Nederlands. En door kinderen ga je beter Nederlands praten, want hun praten met jou heel erg Nederlands. Dus wie is, je bent dong. Je kan koning, kinderen drukken jou te praten. Ze doen dingen om te reageren. Dus je gaat dan moeten reageren. Dan ga je dan Nederlands moeten praten. Dus wie wil praten Nederlands, als je je hersenen niet wil vermenigvuldigen, dat je vrij kan komen uit je woorden, sorry voor jou. Met mij happy. Begrijp? Met daar moet je mensen naar klaar. Met daar moet je manja, maar moet je mandape. Afgelopen. Dank u wel, meneer Wendel. Zo, dat was het voor vandaag, Brada Nangasa. En dan groetjes vanuit Kruiskade Rotterdam. En ja toch, groetjes vanuit Kruiskade Rotterdam. En ja, wilt u nog mensen groeten, meneer Wendel? Ja. Zo, ik wil nu groeten. Mijn meisjes in Nederland daar, in Suriname. Jalaisa, Kelly, moeder, Danny. Mijn eigen moeder, Nadia Frida. Mijn broertjes, Koba. Friendly in de straat daar. De mensen die mijn huis hebben gehuurd daar. Wil ik groeten allemaal. Jenny, Anka, de kleintjes daar. Dus wie mij lief hebt, Santiago Boskobo. In de loop me, of loop me. Ik loop alles maar. Ciao. Ja, goedenavond, Brada Nangasa Kulturu TV. Hier zijn we er weer en we staan hier aan de Kruiskade. En we zijn hier met de ondernemer. Goedenavond, meneer. Goedenavond. Goedenavond. Mijn naam is Wasim en ik werk hier bij mijn ouders. Oké. Ja. We zijn hier aan de Kruiskade. Het is vrijdagavond. En ik heb een paar vragen voor u. De Kruiskade is al een paar dagen afgesloten. Ja. En de Hofplein gaat op de schop. Wat vinden jullie daarvan? Wat vind jij daarvan als ondernemer? Ik vind het echt jammer. Heel erg jammer. Omdat die mensen van daar vroeger komen. Ze komen niet meer. En die tram en zo, die zijn ook traag. En weinig mensen komen naar hier. En de Kruiskade is wel echt saai geworden. En echt, werk is echt dood, man. Echt dood. Oké, dus als ik het goed heb begrepen, dan zijn de inkomsten ook wat minder geworden aan de lagere kant als het ware. En wat voor andere nadelige gevolgen kunnen dat voor u hebben dan?
Ja, die ding moeten sowieso openmaken. We hebben demonstreren vorige week. En we hebben ook handtekening verzameld van hier, allemaal. En we hebben bij gemeente geplast. Ik hoop binnenkort gaan ze openmaken. Als ze niet openmaken, we hoeven niet die dingen hier op de winkel hier te zetten. We moeten sowieso de winkel laten sluiten. Omdat we hebben geen inkomsten meer. Door dat. Dankjewel. Begrijpelijk dat de inkomsten natuurlijk gaan dalen, gaan kelderen. En wat ik u ook wilde vragen is de Hofplein, die gaat op de schop. Wat vindt u daarvan? Ze zijn de stad aan het ombouwen. Geef uw mening. Ik doe wie als aan het planning zitten, hij is echt idioot. Serieus. Dat is mijn mening. Ik mag mijn mening geven. Ja, dat is ik weet niet hoe gaan ze die achter de sleuteldeuren kijken ze planningen maken, maar planning is er niet goed van hun. We moeten sowieso, net als vroeger, weer alle twee dingen openmaken. Klaar, dat is het. Ja, zoals deze meneer het heeft aangegeven, dat het is zijn mening, ja, en ieders mening telt. Je mag je mening geven, zolang je het netjes houdt. En hij heeft aangegeven dat hij weet niet dat wie is niet eerlijk. Ja, het is niet eerlijk. Ja. Dat is niet eerlijk. Toch, dus zegt u het maar. Ja, dat is niet eerlijk. Wie heeft dat gedaan? Je moet terug retour rennen. Dus dat zit. Ik vind het persoonlijk jammer wie heeft dat gedaan. Hij moet gewoon terugkeren, alle soort van wie heeft mening gemaakt. Die ding moet returen en die ding sowieso openmaken. Oké. En wat vindt u ook van de situatie met Donald Trump, de president van de Verenigde Staten, en alle vluchtelingen of mensen die illegaal in het land zijn, die hij het land uitzet? Wat vindt u daarvan? Geeft u mening? Welke gevolgen zal dit allemaal hebben voor Europa en voor jullie kleine ondernemers hier? Wat denken jullie allemaal? Ja, die Trump, hij is een goede man. Hij doet voor zijn volk, zijn land is wel goed, maar ja. Als je goed bent voor jezelf, maar je bent wel aan de onderling slecht voor anderen. Dus dat is mijn mening. Ja, zijn mening. Ik heb je tweede winkelier. Oké. Hij kan ook. Wilt u ook wat zeggen, meneer? Wilt u zeker niet zeggen? Komt u maar. Hier is de microfoon. Nee. Yes. We hebben Afro-winkel, Afro-cosmetica. Je mag even... Je kan even tourneren, even kijken. Ja, we gaan hier de winkel binnen van deze jonge ondernemer. En je kan ook met de eigenaar even praten. De eigenaar is daar, kan je even praten met hem. Oké. Kan je doorgaan met hem. Zo, hier zijn we in de winkel. Wat verkoopt u allemaal? Ik zie cosmetica. Wat zie ik nog meer? We hebben cosmetica, we hebben haar, cosmetica, krulproducten. Oké. Ik zie daar de grote baas. Wil de grote baas misschien ook wat zeggen? Ja, grote baas, zegt u het maar. Goeiedag. Yes. Yes, zegt u het maar, grote baas. Waarover gaat het? Het gaat over de kruiskade, die is afgesloten. En de Hofplein gaat op de schop. Kruiskade is net als 50 plus vrouw geworden. Helemaal niks. Door die weg dicht, je ziet geen mensen meer. Geen werk. Kijk, we zijn 4 collega's, niks aan te doen. Zo is het echt zwaar, man. Dus als ik het goed heb begrepen, zijn de inkomsten ook minder geworden. De verkoop gaat slechter. En de kruiskade die is afgesloten. Je ziet weinig mensen. Je ziet niet meer. Het lijkt niet net als Kruiskade meer is. Het is gewoon echt een normale straat geworden. Dat is wel waar. En wat wilt u dat er nu moet gebeuren dan? Ja, moet alles weer open zijn. Gewoon gezellig iedereen heen gaan, terug. Ik was net aan het parkeren, dus ik moet iftar openen. Het heeft bijna 40 minuten geduurd om parkeer te zoeken. En dat is ook een probleem. Oké, zoals deze meneer het aangeeft, hij is ondernemer. Ja, we staan in zijn zaak momenteel. En hij heeft aangegeven dat de kruiskade als een 50-plusser is geworden, of 50-plusser vrouw is geworden. En we willen het ook hebben over de Hofplein. De hele stad wordt omgeleid, de stad wordt omgebouwd. Wat is uw mening daarover? Kijk, belangrijk is,
Eigenlijk is het makkelijker voor mensen, moeten dat makkelijker langs kunnen gaan. En dat wordt moeilijker en moeilijker in Rotterdam ook eigenlijk. Ik hoorde eigenlijk soms heel vaak, sta ik in Den Haag ook. En daar hoor ik ook, als iemand zegt, ga maar naar mijn andere filiaal, Kruiskade. Zegt nee, daar kan ik niet gaan. Door die drukte en alle weg zijn gesloten, daardoor wordt het nog meer drukker eigenlijk. Dat merken wij. Maar verder, ja, wij gaan niks doen. Alleen het wist is dat moet wel eigenlijk net als vorig zijn hoe Kruiskade is. Kruiskade is eigenlijk een grote naam in hele Nederland. Hè? Dat mis ik wij meer. Na 10 jaar vroeger, als je kijkt, was het heel anders. Zo, dat was deze meneer zijn mening. En zoals we net aangeven, ieder zijn mening geldt. Ik ga u dan moeten bedanken en ik wens u een fijne avond verder. Fijne avond. Wilt u nog iets zeggen? Zijn er mensen die u misschien wilt groeten? Heeft u familieleden aan de andere kant van de wereld? Waar komt u vandaan, meneer? Ik kom uit zelf Pakistan. Ik was ongeveer 25 jaar eerder hier. En ik wil eigenlijk niks. Iedereen gewoon gezonde leven. Dank u wel. Ja. Jaude Wakabrada Nangasa. Ja, we staan hier met de heer. We staan nog steeds aan de Kruiskade. En goedenavond meneer. Hoe gaat het met u? Het is koud. Ja, het is koud. Dat weten we allemaal. Wat is uw naam meneer? René. Ja, we staan hier met meneer René. En meneer René, de eerste vraag die ik u wil stellen is: de Kruiskade die is afgesloten. Wat vindt u daarvan? Is het een goed initiatief of niet? Ja, ik vind het wel lekker. Ik heb mijn auto weggedaan, dus ik loop gewoon. Dus ik heb er geen last van. Woont u in de buurt? Woont u in de buurt, meneer? Ja. Oké, zoals deze meneer het hier aangeeft, meneer René, hij zegt voor hem is het beter. De ondernemers zeiden net dat het voor hun heel erg slecht is, want die trams gaan minder voorbij. En ze willen dat het teruggedraaid wordt, maar meneer René vindt het beter. Dus zo zie je dat er verschillende meningen kunnen zijn. Voor iedereen in persoon. Voor de ondernemers is het niet zo goed, maar voor de ondernemers is het niet zo goed, maar voor de voetgangers wel. Want het is lekker rustig. En je kan gewoon lekker winkelen. Je hoeft niet thuis te zitten en alles te bestellen. Zoals meneer René dat weer aangeeft. En meneer René, de Hofplein gaat op de schop. Wat vindt u daarvan, Hofplein? Die gaat helemaal omgeleid worden, de stad wordt omgebouwd. Wat vindt u allemaal daarvan? Daar heb ik nog geen mening over, want ik weet niet. Ik moet dan zien hoe het wordt. Ja. Dus, het gaat een beetje te veel op de schop misschien. Oké, ja, we zijn in Rotterdam en men is constant aan het bouwen en verbouwen en het herinrichten zoals we allemaal weten. Maar goed, laten we het nu hebben bijvoorbeeld over de wereldeconomie. De president van de United States, Donald Trump, ja, hij zet vluchtelingen of mensen die illegaal in het land zijn, zet hij het land uit. Wat vindt u daarvan? Ja, hij is niet goed wijs. Hij is niet het juiste antwoord op de vraag van wat moet er gebeuren. Er zijn heel veel mensen die het niet goed hebben in Amerika, maar hij is niet het juiste antwoord. Dus kort maar krachtig. Juist, en er was een debat tussen hem en president van Oekraïne, Zelensky. Wat vindt u van dat debat? Was het op niveau? Wat is uw mening daarover? Ja, hij heeft Zelensky belachelijk gemaakt. Die man heeft veel aan zijn hoofd. Dus ik vind het niet juist wat er gebeurd is. Maar, en ik denk ook niet dat het goed gaat aflopen. Want Trump heeft alles al weggegeven. Hij kan niet meer onderhandelen met Poetin. Poetin is een schaker. Hij is slimmer dan Trump. En in die zin, ik denk niet dat het goed gaat aflopen. Want kijk, als dan Poetin ligt, hij gaat gewoon door. Hij gaat door. Als ik Trump zou zijn, zou ik met creativiteit komen. Ik zou hem gaan vragen van, is er geen andere weg? Kijk, Oekraïne blijft. Ik kan je niet toelaten om het te vernietigen. Maar je hebt er last van. Kunnen we misschien gaan praten over andere dingen. Want van Poetin komt geen creativiteit. Hij gaat door. Maar het is machtspolitiek, weet je. De grenzen zijn kennelijk niet meer belangrijk. Dus in die zin is de hele wereld een beetje in de war. En Europa is misschien de dupe, weet je. Oekraïne als eerste. Misschien, maar zoals wij leven, iedereen wil zo leven.
Als je kijkt naar Moskou, de mensen in Moskou willen als ons leven, ze leven als ons. Zij worden meer beschermd door Poetin. Hoeven minder mensen vandaan komen in het leger. Mensen uit Korea, Cuba. Iedereen mag doodgaan voor Poetin. De reden dat Oekraïne is aangevallen, is mijn mening, is omdat Rusland afgeleden is naar een soort van dictatuur. Dan heb je een land naast de deur, bijna Russisch, die aan het opbloeien is. Dan wordt het een gevaar voor iemand die zijn eigen volk aan het onderdrukken is. Mensen willen ook zo gaan leven. Dat is denk ik de reden, de grootste reden. En dat hoor ik ook andere analisten zeggen, weet je. Die zeggen van, daarom wil hij het vernietigen. Maar ik zou, als ik creatief ben, moet je met ideeën komen om Poetin te gaan triggeren. Van, ja, weet je, misschien zijn er wel dingen. Want dan moet je hem zo brengen van, je wilt toch niet dat we kunnen beter samenwerken. Ook al wil je hem je vindt hem helemaal niks. Maar op diezelfde weg doorgaan is helemaal niet creatief. Je gaat alleen maar mensen nog meer af laten slachten. Ja, ik denk dat er wel een weg is, maar je moet creatief zijn. En ik denk niet dat het gaat komen van Trump, weet je. Ik denk het niet, want hij gaat Oekraïne gewoon weer voor de bus gooien. Hij gaat weer terugkomen. Ja, whatever. Je hebt al gezien hoe hij behandeld is. Dan gaat hij weer terug naar Zelensky komen van ja, jij moet nog meer doen, whatever. Want weet je wat ook speelt? In de jaren 80 was Trump veel in Rusland. En het is niet dat hij een KGB-agent was, of dat is bullshit. Maar er zijn wel financiële kwesties geweest die misschien nog steeds spelen. Dat weet je niet, maar waarom tot nu toe heeft hij alleen maar alles op Zelensky gezet? Van, ja, jij moet voor alles doen. Zelensky heeft nu een goede zet gemaakt. Je kan niet meer naar mij komen, ik sta er klaar voor. Maar het gaat weer naar Trump, want Poetin zegt nee. Hij heeft nee gezegd. En het is machtspolitiek. Trump kan zeggen van oké, weet je wat, ik ga Oekraïne helemaal bewapenen tot je serieus terugkomt. Maar dat gaat hij niet, ik denk niet dat hij dat gaat doen. Hij kan het niet doen waarschijnlijk. Zo. Dus dat is mijn mening, weet je. Zo, wat een mening als een mening, zoals kijkers, zoals jullie dat hebben gehoord. En ja, wat gaat u verder nog doen voor de avond dan? Ik ga naar huis, want ik heb het koud. Wat vond je van Rutte? Ik ga koken. En wat vond u zelf van Mark Rutte, de onderhandelingen? Als een nieuwe NAVO-baas. Hij is niet de baas. Hij is de baas niet. Trump is de baas. Hij heeft de macht niet. Rutte zit daar, maar hij kan niks doen. Ja, dat was... Hij kan een beetje gaan lijmen, maar voor de rest is het... ja, hij heeft die titel, maar ja. Als het een andere situatie was geweest waar je een beetje kan lijmen, zoals hij alle jaren hier in Nederland heeft gedaan, alles een beetje pap en nat houden. Slecht, want kijk waar we staan. Maar goed, dat is die situatie daar niet. Je hebt te maken met een iemand die de macht heeft en het waarschijnlijk wil behouden. Ja, mensen hebben ervoor. Niet iedereen heeft ervoor gekozen, want mensen, die staten waren rood, maar je hebt die kiesstelsel. Ja, in het midden heb je een bijna niemandsland. Misschien, als je 10 mensen hebt, dan hebben ze veel meer in te brengen dan die miljoenen die in New York en die staten wonen. Dus het is een oneerlijk kiesstelsel. Elke verkiezing heeft iets van oneerlijkheid, maar niet zoals Trump het beweerd heeft. Zo, dank u wel meneer René. Ik wens je een fijne avond verder. Kulturu TV speciaal voor jou. Kruiskade. Bye bye. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling.
Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647-03/06 870 98312. Attenzo! Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Una de Westranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland.